Goedemorgen. Ja, nieuwe dag. Zoals je ziet, niet meer bij de krijtrotsen. Maar we staan op een gratis parkeerplek, parking. In het bos. Ja, het weiland eigenlijk. En nou ja, vandaag gaan we een wandelingetje maken. Kijken of we zeehonden kunnen spotten. 50 minuten wandelen was dat, zei hij. Ja, dus, nou, ja, het is wel een tippeltje. Ja, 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 maar dan ook weer 50 minuten terug. Dus, maar dan ga ik nu. Het is ook het is wel warm, maar er staat wel een lekker windje. Dus we gaan kijken wat het vandaag weer gaat worden. Doei doei. We zijn nu een stukje onderweg. Maar we zijn blij dat het een beetje waait, want het is goed warm. Het is echt goed warm. En je voelt die zon lekker prikken. Dus. Maar. Lekker tippeltje. Absoluut. Nou, we zien er niet sexy uit vandaag. Kijk maar. Met onze sexy wandelschoentjes. Even een. Oh ja. Pak jij maar. Even een braampje pakken. Oh, zuur. Nou, ik zou ze even laten hangen, Peet. Nou, Peet, hier zouden we dan de zee onder moeten liggen, maar we hebben die ATV vandaag. Maar ja, het is droog gevallen, dus ja, zover kan ik niet inzoomen, maar de Waddenzee van Frankrijk zou je juist denken. We hebben er toch een gespot. We hebben vis in zijn bek. Ik weet niet of je het kan zien. Hier. Ah, hij is weer onder. Ze zijn er dus wel. Ah, de vis is er bek. Zag je dat, Peet? Ja, platvis. Ja, ze zijn er dus wel. We blijven het even in de gaten houden. Ja, dit is de vuurtoren hier. Even kijken, dat hebben ze wel goed gedaan. Ze hebben gewoon een gigantisch platform gemaakt voor de drones. Ja. Nou, kijk, je kunt er wel oversteken, maar als het over een kwartier vloed is. Nou, kijk, maar het gaat dan meer, hè? Het water komt er al in, dus ik denk dat het. Ja, ik weet niet of het vloed wordt, maar. Ik heb natuurlijk geen kaplaars erbij. We willen eigenlijk het wat even op. Zullen we het gewoon proberen, Peet, of niet? Dat kan dan ook zo, hè? Hoe? Zo dan. Via die kant. Ja, dat kan ook. Maar dan kunnen we zo terug misschien. Misschien kunnen we wel gewoon zo via die drassige. Dan kan je beter hier pakken. Toch? Nou, we gaan het proberen. Samen. Nou. Hand in hand. Nee, kijk, doe jij maar. Als je dan uitglijdt, heb ik nog een leuke film. Jij bent sadistisch. Stel hoor. Stel. Gaat het lukken? Nee, je moet echt diep proberen. Deze? Ja. Nou, dan gaan we hem hier op de plaat leggen. Jij bent echt ziek, joh. Nou, waar gaan we dan doen? Dan gaan we daar doen. Daar is het minder stijl. Het is aan deze kant druk. Ik kan er weer zo maar kijken. Dus waarschijnlijk komen we hier die zeehonden nog tegen. Waarschijnlijk dan. Nee, niks. Dan zitten die mensen allemaal naar te kijken. Ja, dat is weer een bommer. Oké. Nou, we hebben ze gespot. En het is loeiheet. We gaan even de verkoeling opzoeken. Dat zijn we niet gewend, joh. Als daar waar we geweest waren, continu 23, 24 graden. Ja, één keer 37 dan, maar boven de 22, 23 hoeft het voor mij eigenlijk niet. Want dan doe je niks. Ah, kijk daar, ik zie de verkoeling al. Doei doei. Nou, zoals je ziet zijn we net op tijd, want het wordt weer vloed. Want die droge vlammenstukken die we in het begin zagen, ja, die zijn er allemaal weg. En ik denk dat we net een half uurtje verder zijn. Dus anders hadden we natte schoenen gehad. Nou, nee, we lopen er wel langs. Ik heb er over het groen lopen.
Nou, de zwaan hebben we ook getrotseerd. Zo. We zijn bijna bij de camping. En dan zal ik een heel klein stukje van de camperplek filmen. Dus het is niet meer als een plek tussen de bossen. En ik had al gezegd, hij is gratis. Maar ja, je hebt er geen faciliteiten, maar ja, die hebben we ook niet nodig. Dus ik ga het zo even laten zien. Nou, in de verte zie je ze al staan. Hier, ze. Zie je de campertjes. Dus dat betekent dat het niet ver meer is. Nou, eens even het bruggetje over. En er zijn wel weer wat campertjes bijgekomen, zie ik. Even kijken. Oh, hier is het lekker koel met die wind. Ja. Nou, daar staat hij. Ja, mensen, het is niet meer en niet minder als dit. Dus, je kunt toch prima staan zo. Nou, dit was de camperplek. Nou, heb je gratis camperplaats, kan je toch ergens reserveren. Ja, dat moet gewoon verboden worden. Je moet gewoon op tijd zijn. Nou, we zijn weer aan het einde gekomen van het vlogje van het plaatsje Le Hourdel. Ik hoop dat ik het goed uitspreek. Het klinkt een beetje apart. Absoluut. Maar hartstikke leuk plekje weer. Je hebt er niet veel, maar we hebben ook dan ook niks nodig. En je kan hier 40 minuutjes lopen, kom je weer bij het strand uit en dan kan je zeehonden spotten. Dus dat is ook leuk. Ja. En we krijgen bezoek. En waar gaan we morgen naartoe, Peet? In ieder geval, we gaan 50 kilometer verderop. Ja, we blijven wel een beetje aan de kust, want het wordt wel loeiheet. Dus hoe meer we naar binnen gaan, hoe warmer het wordt. En vinden we niet zo heel lekker als het zo heel heet is. Nee. Dus we blijven lekker langs de kust en dan gaan we langzaamaan weer naar boven. Dus blijf ons volgen. Wil je niks missen, druk dan even op abonneren en op dat belletje. Dan ping, dan blijf je op de hoogte. Dat was hem, doei doei. Dag.